opgelet. Heren en dames lopers. 3, 2, 1, start! En succesvol! 4 rondjes van 2,5 kilometer. 3 huizen van de 6 Matthäus voor het Keizersprieken, de stad Pietsel. Allemaal gewoon niet de dingen in de week. Oh, die zie goed zo. En die komen via. Wim? Chakinese 326. Ah. Dus kijk, die rennen nog heel anders. Geluid van de zone. Ja, en ook, ja. Volgens mij geloven die treinen die ook veel meer. Oh, dat is er een heel deel. Ja.
De eerste dame. De eerste dame.